podcast om Nederlands te leren. Thema: Reis naar Nederland. Hallo en hartelijk welkom bij onze podcast voor iedereen die Nederlands leert. Hallo ook van mij, ik ben Lotte, 37 jaar en nog een beetje moe. Het is nog heel vroeg voor onze opname. En ik ben Marcus, fit zoals altijd. We werken allebei op een taalschool hier in Nederland. Fijn dat jij niet moe bent, Marcus. Je zei het al goed, we werken allebei als docent op een taalschool. We kennen de uitdagingen om een nieuwe taal en cultuur te leren. We leerden elkaar op school kennen en zagen snel dat we graag samen praten. Daarom is er nu deze podcast. We willen jullie eenvoudige, echte gesprekken laten horen. Vandaag hebben we iets speciaals voorbereid. We spelen een kort verhaaltje. Wij zijn een gezin dat naar Nederland reist. Stap voor stap oefenen we typische situaties. Jullie kunnen luisteren, meepraten en nieuwe woorden leren. Klinkt goed? Schrijf ons later of het jullie helpt. Super, laten we beginnen. Thuis, koffers pakken. Ik doe alsof ik de moeder ben. Hoe heet jij, papa? Ik heet Thomas, de relaxte vader. En jij? Ik ben Anna, de georganiseerde moeder. Onze kinderen slapen al. Perfect. Laten we nu de koffers pakken. Thomas, heb je de checklist? Oh, bijna vergeten. Hier is hij. Paspoorten, tickets, kleren, opladers. Heel goed. Ik leg 3 t-shirts per persoon erin. Is dat genoeg? Voor een week. Misschien 1 extra overhemd als we chic gaan eten. Goed idee. En sokken. Vorige keer had je te weinig ingepakt. Klopt, dat was gênant. Deze keer neem ik 8 paar. Prima. Heb je de tandenborstels? Ja, 4 stuks, met kleuren gemarkeerd, zodat niemand ruilt. Dank je. Waar zijn de rijstekkers? In het techniekzakje. Powerbank zit er ook in. Super georganiseerd, papa. Ik leer van jou, Anna. Hahaha. Denk aan de medicijnen van de kinderen. Heb ik al. Thermometer ook. Perfect. Oh, bijna vergeten. Het lievelingsknuffeldier van onze dochter. Hier is de beer. Anders zijn er tranen in het vliegtuig. Precies. Hoe zit het met snacks voor onderweg? Ik pak mueslirepen en appels in. Goed. Minder suiker, meer energie. Check. De koffers zijn bijna vol. Hoe zwaar mogen ze zijn? 20 kilo per stuk. We wegen later. Heb je het weer in Amsterdam gecheckt? Ja, volgende week wordt het zonnig maar koel. Dan pak ik nog een dun jasje in. Goeie beslissing. Paraplu's niet vergeten. Klopt, de kleine vouwmodellen passen er nog bij. En zonnebrand als we buiten lopen. Genoteerd, alles duidelijk. Ik kijk al uit naar Nederland. Ik ook, maar ik ben toch een beetje nerveus. Dat is normaal. Reizen is spannend. Beste luisteraars, hoe voelen jullie je voor een reis? Stuur ons jullie tips. Zo, Thomas, ik denk dat we klaar zijn. Dan kunnen we vroeg slapen. De vlucht is morgen om 8. Goed idee. Ik zet de wekker op 5 uur. Perfect. Lieve familie, wel te rusten. Wel te rusten en jullie, lieve luisteraars, tot zo bij het hoofdstuk luchthaven. Op de luchthaven. Inchecken en veiligheid. Goedemorgen, Anna. Het is pas 6 uur, maar de luchthaven zit al vol. Goedemorgen, Thomas. De kinderen zijn nog moe, maar ze zijn blij. Ja, ik heb ze net op de koffers laten zitten. Dat zit lekker. Goed. Eerste doel, Bali A18, om in te checken. Ik heb de tickets op mijn telefoon. Hopelijk houdt de batterij het vol. Voor de zekerheid heb ik printjes mee. Papier is soms beter. Klopt. Oké, we sluiten aan. De rij is lang. De luidsprekers klinken hard. Vlucht XY naar Amsterdam, Bali A18. Past. Nu zijn wij aan de beurt.
Ik glimlach naar de dame en zeg: goedemorgen. Ze antwoordt vriendelijk. Ik overhandig onze paspoorten. De kinderen zwaaien. Heeft u ruim bagage? Vraagt ze. Ik zeg: ja, 2 koffers. Ik zet de eerste koffer op de weegschaal. 14 kilo, alles goed. De tweede laat 22 kilo zien. Oei, 2 kilo te veel. De dame glimlacht. Geen probleem, haal er iets uit. Ik open de koffer snel. Voor iedereen. Gênant. Ik haal de zware schoenen eruit en prop ze in de rugzak. Nu toont de weegschaal precies 20 kilo. Poeh, gelukt. De dame plakt labels op de koffers en geeft de instapkaarten. Raamplaats voor de kinderen. Top, zeg ik enthousiast. De kinderen juichen kort en gapen dan weer. De dame wenst ons een goede vlucht. We bedanken en lopen verder. Volgende stap: security controle. Ik ben altijd een beetje nerveus. Ik ook. Gewoon kalm blijven. Alles is routine. De rij schuift langzaam. Ik leg de regels uit aan de kinderen. Geen vloeistoffen boven 100 milliliter. Riem af. Laptop apart. Ze knikken dapper. Onze zoon vraagt: waarom mogen flessen niet mee? Ik antwoord zacht. Veiligheid, lieve schat. Regels helpen ons allemaal. Nu zijn wij aan de beurt. Ik leg telefoon, horloge en riem in de bak. De kinderen leggen hun kleine rugzakken erbij. Alles netjes. Ik loop door de scanner. Geen piep, heel fijn. Bij mij piept het natuurlijk. De beambte vraagt mij opzij. Ik zie je gezicht. Je rolt met je ogen, maar blijft vriendelijk. Hij voelt in mijn broekzakken. Ik was het kleingeld vergeten. Na 10 seconden is alles goed. We mogen verder. Ik haal diep adem. Nu hebben we tijd voor een koffie. Goed idee. Maar eerst zoeken we onze gate. B12, klopt? Ja, op het bord staat boarding over 45 minuten. Perfect. Dat is genoeg voor koffie en misschien een klein broodje. We gaan aan een tafel zitten. De kinderen krijgen cacao. Ik bestel in het Engels, maar oefen Nederlands met de serveerster. 2 koffie, alstublieft. De serveerster vraagt: melk en suiker? Ik zeg: ja, allebei. Dat is alvast een kleine taaloefening voor de vlucht. Klopt. Beste luisteraars, pak elke kans om Nederlands te spreken, waar je ook bent. Schrijf ons welke zinnen jullie op de luchthaven hebben gebruikt. Zo, koffie is op. We moeten straks naar de gaten lopen. De kinderen verzamelen de overgebleven servetten als speelgeld. Grappig. We pakken de rugzak en controleren de paspoorten nog eens. Alles aanwezig. Op naar de lange gang richting B12. Ik zie al veel mensen wachten. Boarding begint zo. We sluiten achteraan aan. Ik haal nog eens diep adem. Spanning stijgt. We zitten straks in het vliegtuig naar Nederland. Ik ben blij, maar ik voel altijd een kleine kriebel in mijn buik. Dat hoort erbij. Reizen zonder kriebel zou saai zijn. Helemaal waar. Nog 10 minuten, dan gaat de deur open. Ons gezin is klaar. Volgende halte. De lucht boven Europa. En voor jullie, lieve luisteraars, straks ons hoofdstuk in het vliegtuig. Blijf luisteren. In het vliegtuig. De vlucht naar Nederland. We zitten eindelijk op onze plaatsen. Rij 22, raam en midden. De kinderen krijgen de raamplaatsen. Ze plakken meteen tegen het raam. Ik stop de handbagage in het vak. De rugzak past net. De gordel klikt. Ik voel me meteen wat rustiger. De omroep begint. Eerst Engels, dan Nederlands. Graag gordel om. Ik laat de kinderen zien hoe je de gordel open en dicht doet. Onze zoon oefent 2 keer en lacht. Nu is hij expert. De stewardess komt langs. Goedemorgen, alles in orde? Vraagt ze vriendelijk. Ik antwoord in het Nederlands. Ja, dank u. De kinderen willen misschien later sap. Ze knikt. Geen probleem, ik kom vlak na de start.
De motoren worden luider. Ik voel de trillingen. Ik pak je hand. Even een beetje angst, dan pure voorpret. Het vliegtuig rolt naar de startbaan. De lichten buiten lijken klein. Onze zoon fluistert. We rijden snel. Hij bedoelt het rollen. Plots versnelling. De stoel duwt. We stijgen op. De huizen worden kleine blokjes, de wolken liggen er als watten onder. Ik hou elke keer van dit moment. Gewichtloos en toch veilig. De kinderen kijken stil. Hun eerste grote vlucht, een echt avontuur. Na 10 minuten klinkt het signaal. Gordel mag los. Ik blijf toch vast, het beweegt nog een beetje. Turbulentie, zegt de piloot. Niets ergs, alleen lichte beweging. Ik leg de kinderen uit. Het is als een weg met kleine hobbels. Ze lachen. Dat beeld snappen ze. Nu komt de stewardess terug. Drankjes en snacks? 2 sinaasappelsap en water, graag. Voor mij een koffie. En voor mij thee, zonder suiker, voeg ik toe. Ze geeft er mini-stroopwafels bij. Handig en lekker. Ik open het pakje. Kruimels overal. Typisch. Onze buur links glimlacht. Een jonge man met rugzak. Ik zeg vriendelijk. Hallo, reist u ook naar Amsterdam? Hij antwoordt in het Nederlands. Ja, ik studeer daar wiskunde. Ik ben verrast. Oh, spannend. Veel succes, zeg ik. Hij vraagt, zijn jullie op vakantie? Ik leg kort onze gezinsreis uit. Hij wenst de kinderen veel plezier met ontdekken. Heel aardig. Beste luisteraars, zo ontstaan kleine gesprekken. Gebruik ze om te oefenen. Absoluut. Ook een kort hallo helpt om zekerder te spreken. De piloot meldt, we vliegen boven België en de Noordzee, 10.000 meter hoogte. Ik kijk uit het raam. Het water glinstert in de zon. Ik beschrijf langzaam aan de kinderen wat ze zien. Woord voor woord. Ze herhalen zee, wolk, boot, een klein taalspelletje. Na een uur begin ik een langer verhaal. Ik praat rustig, zodat de kinderen en ook jullie, beste luisteraars, goed kunnen volgen. Ik zeg, toen ik zelf voor het eerst naar Nederland vloog, was ik zo nerveus. Ik sprak bijna geen Nederlands. In het vliegtuig had ik een klein woordenboek in mijn hand. Elk bord en elke omroep wilde ik begrijpen. Na de landing voelde ik mij als een ontdekker. Daar denk ik aan als ik nu met jullie reis. Ik wil dat jullie voelen. Met elke stap groei je. Ik luister en glimlach. Jouw verhaal motiveert, dan vertel ik het mijne. Mijn eerste vlucht was kort, slechts 1 uur. Toch was ik bang. Ik zat tussen 2 onbekenden, kon mij bijna niet bewegen. Maar een oudere dame naast mij sprak vriendelijk. Zij legde elke fase van de vlucht uit. Aan het einde was ik zelfs verdrietig dat we landden. Sindsdien denk ik, mensen maken reizen makkelijker. Dat klopt. De jonge buur luistert mee en knikt. De lampjes in het gangpad dimmen. Slaaptijd voor veel passagiers. Onze dochter legt haar hoofd op mijn knie. Ik dek haar toe. Ik lees zacht in het boordmagazine. Artikel over musea in Amsterdam. Ik schrijf notities. Rijksmuseum, Dam, stroopwafel. Onze to-do-lijst. Plots een schokje, lichte turbulentie. Ik pak de armleuning vast. De piloot stelt direct gerust. Klein luchtzakje, zo weer rustig. Na 2 minuten vliegen we weer stabiel. Alles goed. Ik voel moeheid. Maar de voorpret houdt me wakker. Ik doe even mijn ogen dicht. Droom van grachten en fietsen. Beste luisteraars, als jullie in het vliegtuig zitten, gebruik de tijd. Leer woorden, plan je dag, rust uit. Schrijf ons welke tips jullie helpen om lange vluchten prettig te maken. De piloot meldt, we beginnen aan de daling. Graag gordel om. Ik klik iedereen vast. Trek de riem van de dochter strak.
De wolken boven Nederland zien er grijs maar vredig uit. De spanning stijgt. We raken zo de Nederlandse grond. Een zacht gerommel, dan rollen we naar de parkeerplaats. Applaus in het vliegtuig. Veel passagiers klappen kort. Ik draai me naar de kinderen. Welkom in Nederland. Ze stralen, ook al zijn ze moe. Ik voel niet alleen opluchting, maar ook nieuwsgierigheid naar de volgende stappen. Het volgende hoofdstuk begint zo. Aankomst, bagage, hotel. Blijf bij ons. Aankomst in Nederland. Van de luchthaven naar het hotel. We staan op. Het gangpad is vrij. Eindelijk mogen we het vliegtuig verlaten. De kinderen springen van opwinding. Ik houd hun handen vast, zodat niemand rent. We lopen door het vliegtuig direct naar de terminal. Veel borden, paspoortcontrole, bagage, toiletten. Ik lees hardop, paspoortcontrole rechtdoor. Zo leren de kinderen dat woord. De hal voelt modern en licht. Een beambte wenkt ons vriendelijk. Ik geef de paspoorten. Hij vraagt alleen, vakantie? Ik knik en zeg, ja, 1 week. Hij stempelt elk paspoort tik, tik, tik. Alles duurt 20 seconden. Ik adem uit. Eerste hindernis gehaald. De weg naar de bagageband is kort. Band 6 ligt Amsterdam blauw op. De koffers draaien al rond. Onze grote rode koffer komt als eerste. Perfecte timing. De tweede laat op zich wachten. Ik gebruik de pauze voor een korte boodschap. Let altijd op het bandnummer en controleer het naamlabel, anders pakt iemand je koffer. De dochter knikt serieus. Dan verschijnt de blauwe koffer. We zijn compleet. Ik til de koffers eraf en zet ze op de trolley. Volgende stap. Uitgang. Daar hangen borden voor taxi, bus, trein. Ik stel de trein voor. Goedkoop en snel. Elke 10 minuten vertrekt er een. Goed idee. We kopen kaartjes bij de automaat, Nederlands en Engels mogelijk. Ik druk Amsterdam Centraal, 4 tickets. Kinderen reizen gratis. Betalen met kaart gaat direct. De tickets komen onderaan eruit. Klaar. We volgen het treinsymbool, 2 verdiepingen omlaag. De sprinter staat al klaar. Binnen is het schoon, grote ramen, veel vrije stoelen. We zitten samen. Ik zeg, volgende halte, Sloterdijk. De kinderen herhalen het woord, oefenen uitspraak. Uit het raam zien we grijze wolken, maar ook kleurrijke graffiti. Na 20 minuten stappen we uit op Amsterdam Centraal. Veel mensen, hoge gebouwen. Ik wijs op de Dam. Daar willen we morgen naartoe. Nu nog de tram naar het hotel. Lijn 4 richting Rai. De halte ligt direct voor het station. Duidelijk aangegeven. Tram komt, deuren sissen. We stappen in, zetten de koffers in het midden. Na 3 haltes noemt de omroep onze straat. Snel eruit. Het hotel staat om de hoek. Een klein bakstenen huis met glazen gevel. In de lobby ruikt het naar verse koffie. Zachte muziek op de achtergrond. De receptioniste zegt: welkom, heeft u een reservering? Ik antwoord: ja, op naam De Vries. Ze typt kort, glimlacht. Kamer 204, tweede verdieping, lift links. Ik teken het formulier. Ze legt uit: ontbijt vanaf 7. Wifi gratis, code Amsterdam 2022. De kinderen krijgen kleine stadskaarten als cadeau. Leuk idee. We nemen de lift omhoog, de gang ruikt naar verse verf. Kamer 204 gaat open. 2 bedden, een slaapbank, grote kast, douchebadkamer. Ik open het raam. Zachte stadsgeluiden, maar prettig. Het valt me op hoe netjes de straten zijn. Bijna geen papier, veel fietsers. Auto's stoppen echt voor voetgangers. Dat voelt veilig en rustig. Ik antwoord: klopt. Amsterdam is groot, maar vaak relaxed. Je hoort Nederlands, Engels, Spaans.
Dat maakt de stad open. Voor lerenden ideaal, want fouten zijn oké. De kinderen springen op de bedden. Ik lach, maar zeg, voorzichtig, geen problemen. Ik open de koffer en leg kleren in de kast. Orde helpt om je thuis te voelen. Ik hang de jassen op en leg de tandenborstels in de badkamer. Daarna noteer ik. Check-in makkelijk, trein op tijd, mensen behulpzaam. Beste luisteraars, tip, print de hotelbevestiging. Dan gaat inchecken sneller. En leer woorden als receptie, lift, ontbijtruimte. Erg nuttig. Ik rek me uit. Ik kan wel een douche gebruiken, zeg ik eerlijk. Goed idee. Daarna zoeken we een snack. Misschien friet of haring. Ik ben voor, maar eerst 5 minuten benen omhoog. De reis was lang. Ik zit bij het raam en zie blauw-witte trams voorbijrijden. Voelt al als avontuur. Ik vraag de kinderen, wat vonden jullie tot nu toe het leukst? Ze roepen, de Dam. Ook al zagen ze hem maar kort. Ik lach. Fantasie is sterk. Morgen gaan we erheen, beloofd. Daarmee eindigt ons hoofdstuk aankomst. Straks verkennen we de stad. Blijf luisteren. De stad verkennen, eten, bezienswaardigheden en eerste indrukken. Goedemorgen, familie. Lekker geslapen? Ja, dank je, de douche deed wonderen. Klaar voor avontuur? Zeker. Eerste punt. Ontbijt in het hotel. Ik zie broodjes, kaas, fruit. Ik neem een volkorenbroodje met jam. De kinderen kiezen cornflakes. Ik zeg tegen de serveerster, 2 gekookte eieren, alstublieft. Ze knikt vriendelijk. Tijdens het eten plannen we de dag. Adamtoren, Museumplein, dan lunch. Klinkt goed. We lopen eerst naar de Dam. 10 minuten wandelen. De lucht is fris, een lichte wind. Veel mensen fietsen. Bij de toren kopen we kaartjes. €20 per volwassene. De cashier zegt langzaam, de lift gaat elke 5 minuten. Goed te begrijpen. We stappen in. Oren ploppen, we gaan snel omhoog. Boven toont een grote kaart wat we zien. Ik leg de kinderen het Rijksmuseum, het AJA en het Centraal Station uit. Ik houd een langer praatje. Kijk, Amsterdam is erg groen. Parken zijn overal. Dat maakt de stad fijn. Frisse lucht is belangrijk voor allergieën. Grote steden hebben bomen nodig. Zonder groen voelen mensen zich niet goed. Ik voeg toe. En water. De grachten geven rust. Morgen kunnen we een boottocht maken. Na een half uur gaan we weer naar beneden. Volgende stop: Museumplein. We nemen de tram. Ik koop 4 losse kaartjes bij de chauffeur. Kort en duidelijk. 4 keer graag. De chauffeur vraagt: 2 volwassenen, 2 kinderen, €12. Ik betaal contactloos. Bij halte Museumplein stappen we uit. Voor ons het Rijksmuseum. Heel indrukwekkend. We gaan eerst het Van Gogh Museum in. De kinderen staan versteld van de grote schilderijen. Ik fluister. Niet aanraken, alleen kijken. Ze knikken braaf. Naar het museum knort de maag. Tijd voor lunch. Ik stel kibbeling voor. Een bekend Nederlands gerecht. We vinden een kraam met blauw bord. De verkoper vraagt: met saus? Ik antwoord. Ja, graag. 2 porties, 1 mild voor de kinderen. We zitten op een bank. De saus drupt, de vis is knapperig en zacht. Ik vraag de kinderen, lekker? Ze roepen ja en lachen. Terwijl we eten, observeer ik mensen. Toeristen, zakenmensen, straatmuzikanten. Een muzikant speelt accordeon. De melodie klinkt vrolijk. Ik geef hem €2. Hij bedankt ons en zegt: fijne dag nog. Goed voorbeeld van beleefde woorden. Nu willen de kinderen souvenirs. We gaan een klein winkeltje in. De verkoper toont magneten, bekers, kaarten. Ik zeg: we kopen een magneet van de Dam. De dochter vindt een knuffelbeer in politieuniform. Schattig, maar duur. Ik vraag vriendelijk: krijgen we korting?
De verkoper lacht. Vandaag niet. We laten hem liggen. In plaats daarvan nemen we aanzichtkaarten. 1 euro per stuk. De kinderen schrijven groeten aan oma. Ik leg buiten de postzegelautomaat uit. Geld erin, zegel eruit. We plakken de zegels en gooien de kaarten in de oranje brievenbus. Verder gaan we naar de magere brug. We lopen langs de brede Amstel. Ik vertel een langer verhaal. Toen ik hier voor het eerst was, voelde ik overal geschiedenis. De brug verbond oude wijken en nieuwe dromen. Ik dacht aan handel, feesten en verdriet. Deze mix van emoties maakt de plek sterk. Ik luister en zeg: ja, plekken vertellen verhalen. Als we luisteren, leren we meer dan uit boeken. We maken foto's. De zon breekt door wolken. Perfect licht. Daarna gaan we naar het Koninklijk Paleis. Lange rij. We reserveren online tickets voor morgen. Goed gepland. Nu hebben we koffie en taart nodig. We vinden een café met terras. Ik bestel een cappuccino en een stuk appeltaart, graag. Voor mij een kruidenthee en cheesecake, zeg ik. De bediening brengt alles snel. De cheesecake ziet romig uit. Ik proef en zeg, wauw, zo luchtig en vers. Jij proeft ook. Ik knik blij. Ik vraag het recept. Ze lacht. Familiegeheim. Buiten rijdt een oude tram voorbij, knarst charmant. Ik noteer het geluid in mijn reisdagboek. Beste luisteraars, oefen in een café korte zinnen. Mag ik betalen? Laat het zo. Erg lekker. Schrijf ons welk Nederlands eten jullie willen proeven. Het wordt laat in de middag. De kinderen worden moe. Tijd terug naar het hotel. We nemen metrolijn 52 tot Rokin. 4 haltes. In de metro leest een vrouw hardop een kinderboek. Onze dochter luistert geboeid. Ik fluister. Misschien bezoeken we morgen een bibliotheek. Goed idee. Bij het hotel stappen we uit en kopen nog water in de kiosk. De verkoper groet. Ook dorst. Typisch Amsterdams humor. Ik lach. Zeker. 2 grote flessen graag. In de kamer gooien we de jassen weg. Voeten omhoog, iedereen zucht tevreden. Ik vat de dag samen. Toren, museumplein, kibbeling, magere brug, café. Een volle dag. Ik ben het eens. En geen grote problemen, alleen veel lopen. De kinderen vallen bijna in slaap. We plannen stil de volgende dag. Paleis, dierentuin, boottocht. Ik ben benieuwd wat we nog zien. Amsterdam heeft veel kanten. Zeker. Beste luisteraars, blijf luisteren. Straks komen ons overzicht en tips. Samenvatting en afscheid. Terugblik en afsluiting. Anna, ik denk dat dit een mooi laatste beeld van onze dag was. Vind ik ook, Thomas. Zal ik alles kort samenvatten? Graag. Dan hebben onze luisteraars een duidelijk overzicht. Goed, hier komt de samenvatting. Vanmorgen begonnen we in het hotel met een simpel maar lekker ontbijt. Daarna liepen we naar de Dam en namen vlot de lift in de Adamtoren. Boven genoten we van het hele stadsbeeld en leerden nieuwe woorden zoals park, gracht en toren. Later gingen we met de tram naar het Museumplein. We bekeken het Van Gogh Museum en lieten de kinderen zien dat kunst en geschiedenis spannend zijn. Met rommelende magen zochten we daarna een kibbelingkraam op. Daar oefenden we korte bestellingen, leerden de vraag met saus en proefden typisch Nederlands streetfood. Vervolgens kochten we souvenirs, vergeleken prijzen en schreven aanzichtkaarten aan de familie. We wandelden verder langs de Amstel, stonden stil bij de magere brug en voelden de geschiedenis van Amsterdam. In het café aten we appeltaart en cheesecake en oefenden zinnen als laat het zo en erg lekker. Laat in de middag bracht de metro ons terug naar het hotel, waar we moe maar blij neerploften. Onze belangrijkste leerpunten vandaag waren dagelijkse beleefdheid, eenvoudige bestellingen, kaartjes kopen,
routes begrijpen en openstaan voor kleine gesprekjes. Als jullie deze kleine stappen oefenen, wordt jullie reis makkelijker en je taal zekerder. Vergeet niet, fouten zijn normaal. Het belangrijkste is dat je dapper blijft spreken. Dank je, Thomas, dat was duidelijk en nuttig. Ik ben trots op wat we hebben beleefd en geleerd. Ik ook. En ik ben blij dat we alles met onze luisteraars konden delen. Beste luisteraars, het was echt fijn dat jullie er vandaag bij waren. Jullie interesse motiveert ons elke keer opnieuw. Als jullie vragen of eigen tips hebben, schrijf ons gerust. We lezen alles en nemen jullie ideeën mee in de volgende gesprekken. Ik vond vooral mooi hoe levendig de stad klinkt en ruikt. Mijn hoogtepunt was het uitzicht vanaf de toren. Echt adembenemend. En de kibbeling. De saus zal ik niet vergeten. Haha, klopt. Eten verbindt altijd. Dus het is tijd om welterusten te zeggen. Of goeiedag, afhankelijk van wanneer je luistert. We danken jullie hartelijk voor het luisteren en volhouden. Fijn dat jullie met ons Nederlands hebben geoefend. Ik kijk al uit naar ons volgende gesprek. Tot dan. Blijf nieuwsgierig, blijf moedig en blijf in taal onderweg. Dag en zorg goed voor jezelf. Tot horens en tot snel!